ik doe maar. Ja, hey, ik lees nu toch wel sorry, ik ben echt helemaal van mijn apropos. Ja, nou? Wat dan? Wat is er met je apropos? Oh. Ja, oh, wacht. Ja. Ja, jingle. Ja. Ja. Ja, ja. Dat gaat over de eerste training natuurlijk zaterdag. Ja, ja. Ik had al even in mijn agenda van deze week had ik het nog niet helemaal... Ik dacht dat het volgende week was of zoiets. Ja. Het is dus druk, dat verwacht men, want het wordt goed weer. Ja. Er is niet echt een grote parkeerplaats, want er past alleen een paar Citroënnetjes van de sponsoring. En, dus je kunt parkeren bij de plaatselijke VV Zundert. En dat is een paar honderd meter verder van het trainingscentrum van NAC. Het wordt dus warm, dus neem ook zelf drinken mee. Ja. Maar daaronder staat dus ineens... Daarnaast wil NAC graag een beroep doen... en het gebruik van vuurwerk rond deze training sterk afraden. Uh-huh. Dit in verband met nieuwe beleidsbepalingen van de KNVB op dit gebied. Uh-huh. En wat is dat van de KNVB? Wat zit hier nou dat is dus de nieuwe regelgeving. Hè? De KNVB wil vooral clubs laten demotiveren. Hun aanhang laten demotiveren dat ze vuurwerk in het stadion... gaan afsteken. Maar de KNVB maar ook, daar begint dus mee met al dit soort randgebeuren. Maar heeft de KNVB, want dit is dus, ik vind het al stom dat überhaupt NAC het deelt, want de KNVB heeft als er geen officieel wedstrijdmoment is, hebben ze daar geen ene fuck over te zeggen. Ja, ik vraag me af, volgens mij is er ook nog niet officieel doorheen, want volgens mij zit er nog een juridische haak in. Ja, dat kan helemaal niet. Ze kunnen het helemaal niet verbieden. Ze hebben helemaal die rechten niet om te bepalen wat jij of wel of niet mag doen op het trainingscomplex. Ja, precies. Misschien komen er dan officials of zo. Nou, dat doen we gewoon stiekem morgen al het eerste training. Dan zeggen we gewoon tegen KVB, we zijn aan zaterdag. Sorry jongen, dat gaat echt ergens te ver. Ja, ik vind het heel bijzonder. Echt heel bijzonder. Okay. Maar dat begint het mee. Dus ben benieuwd. Okay. Hey, gaan jullie nog wat oefenwedstrijdjes meemaken? De reiskoffer sla ik even over. Ja, dat is alleen maar voor spelertjes. Dat is alleen voor ingewijders. Ja, ik denk wel dat ik naar NAC Sparta... Kan ik niet trouwens, sorry. Sheffield Wednesday kan ik helaas ook niet. NAC Excelsior kan ik wel. Daar ben ik sowieso wel bij. Op Sportpark De Wildert. Gadverdamme, helemaal weer gezunderd. Godverdomme, waarom spelen ze nou niet gewoon bij de Sint Anna Boys of zo? Wat is er nou? Ik ga niet bobben, dat je toch wel weet. Want ik wil ook wel een keer zaufen. Ik denk dat ik naar... ik ga er zeker wel kijken. Ja, zeker. Ja, lachen. Nee, de eerste training Victoria, volgens mij... Oh, wat hebben we dan ook weer? Dat was er iets. Nee, dat was er een... Oh nee, daar zal er een of andere pubquiz zijn waar ik naartoe moet. Ik zie dat één wedstrijd... Is no- oh nee, sorry, ik maak laat maar. Ik heb niks gezegd. Sorry. Nee. Bedankt. Ja, sorry voor deze waardeloze toevoeging. Bedankt voor deze waardeloze toevoeging. Ja, ik mocht het trouwens van de voorzitter van de Breda Locus nog niet vertellen. Want anders is die bang dat hij zijn telefoon weer helemaal vol loopt. Er komt gewoon Andro Knelbokaal. Dus... Die heeft Sparta al wel bekendgemaakt, toch? Ja, inderdaad. Maar daar was nog niet heel veel reuring aan gebracht. We hoopten van, inderdaad, de voorman van de Sparta-aanhang... Die Peter van der Zwan had het al op Twitter gezet. Peerken had het al erop gezet. Ja. En we hadden gehoopt dat niet iedereen dat had gelezen. Gelezen. Althans, onze bondscoach Kwek, die ons bankt als telefoon. Kwek, ik wil graag rechtsachter spelen, als dat even kan. Ik ben er niet. Ja. Nee, ben ik ook op mijn vakantie, Ja, ik ben op vakantie. Ik ben al in het Olympique de Marseille. Oh. Geniet van een heerlijke vino en een kutje zuur. Lekker hoor. Zeker zien. Ja. En ook een belangrijke vraag. Wat betekent de coulis part de ville? Tout à la fromage. Coulis part de ville. Ja. De coulis part de ville. Oh, ja! Ja, exactement. Oui, oui. Tout à la fromage, pas de la calais. Dus als jij ooit een Fransman niet verstaat, zeg je bon. De coulis part de ville. Coulis part de ville. Hé, kijk. Comprends pas. Okay. Nou, Kessie, Kino, adios. Amigos. Hey, we hebben nog 1 minuutje 15 seconden. We hebben niks meer voor te beschouwen. We zijn er eigenlijk een beetje doorheen. Ja. Dit is een record. We hebben gewoon een keer tijd over, jongens. Tijd over? 57. We moeten ook nog het reclame willen. Ja, nou ja, we gaan nog een minuutje. Hoe is het met je vriendin, Mike? Nou, ja, uitstekend. Hoe is het op school? Ja. Nee, goed. Ja, hoe is het met de genitale verratten? Zijn ze al bij ingedaald? Ah, gadverdamme. Nou, we hebben het ook nog helemaal niet over de... Moet je nu zeggen, Nou, over die vervuiling, je hebt vervuiling van windmolens, dan noem je horizonvervuiling. Horizonvervuiling. Wij krijgen dronevervuiling bij het NAC-stadion, want er komen zonnepanelen op het dak te liggen. Hè? En niet te zien nog ook. Inderdaad. En er is ook nog eens een of andere Nederlander die zijn geschiedenis niet kent. Nee, die doet 1944 zonnepanelen erop en die doet er geen 1912. Had die andere 22 er gewoon lekker vanaf getrapt. Ja, had daar gewoon 32 hele grote van gemaakt. Ja, precies. Die heeft er ook niet over nagedacht. Was ook wel mooi geweest. Maar dat wordt toch wel een ander aanzicht, denk ik. Ja, inderdaad. Want ik ben ook benieuwd
benieuwd wat je ze vanaf beneden ziet. Ja, ik ga er niet om huilen dat ze er liggen. Maar. Ik hoop dat de dakconstructie het kan houden. Want ja, ja, we gaan het zien, we gaan het zien. Hey, tot zaterdag allemaal. Eerste training. En ik bedank jullie heel erg. En jullie volgende week.